Ja, schat. Niks is goed, hè? Super sneu. Jo, dat ze een beetje acclimatiseren is. Maar je werkt niet. Nou ja, dat hoop je kijk een beetje. Zie ik wel eens niks aan. Maar de best zie ik ben er helemaal niks aan. Is het fijn, hè? Dat is even moois. Dat is even zien. Goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, je hebt het al hingen. Morgen is het Safir, het feestje van Famke. Famke wordt 4 jaar en die houdt een Frozen feestje. Nou, Ildo die zelfs Anna. En ik koe je het pakje op heel even zaken van Christophe. Zaken wil graag als Christophe of als Olaf. Maar het Olaf pakje dan het ben. Dus ik denk dat het Christophe wordt of Olaf, maar je het nog onverwachts binnenkomen. Want dat leek hem eigenlijk stiekem leuker, snap ik wel. Zwergen jullie ook echt als een mini Olaf. Dus dat is wel super cute. We gaan een cadeautje. En hierin zit een hele mooie spiksplinter nieuwe Elsa jurkje van Famke. Ze weet al dat ze die krijgt, want ja, het is haar feestje. En ik zei de meisje ook wel vast, nee, het moest wel een cadeautje. Dus ik ga een mooi inpakt, kaartje erbij. Dus alles is klaar. En vind je dit nog net geweldig? Ik wil dit graag bij Ildo in het hier inbouwen. Maar misschien. Jachtjes voor in het hier. Dus ik zal zien dat ik morgen... Nou, Anne had 12 flesjes. Ik zie dat ik 12 flesjes erin bouwen kan en dan die jachtjes erbij terug. Dat lijkt me wel heel leuk. Dus zo. Nou, en voor de rest. Zaken die had morgen tussen de middag boekenmarkt op Squallen. Nou, dat vind ik altijd wel een leuk initiatief. Dan kist hij oude boeken of boeken die is uithuist of die is net mis vaklijst. Die kist dan verkeepje en kist er eventueel weer nieuwe boeken keepje. Dus ik ga terug alle boeken heen en west. Dan ga ik deze voor. Dat is voor Il dan ook wel weer wat te lieds. Die heb ik al een beetje lezen. Wat hebben we nog meer? Dombo. Nou, en deze die hebben we echt wel uit. Lietse Protter. Heel vaak lezen. Lieselotje op het padje. Nou, wie dit misschien voor Ilde soms nog wel goed, maar ze vindt het net zo vol. Want ik heb nog wel een padje boek. Dus, want dat op het padje met Ilde, dat gaat nog net zo mal, jongens. Ja? Dat is nog net zo'n groot succes. Het wie een week goed, dag en nacht droeg. Wc, pisje, op een pad, pisje, poepen, alles. 's Nachts droeg. En toen niet een dag mevrouw, ik had geen simmering en nou is het weer mis. Maar ik zei, toen had ze echt wel, nou, ik denk 4 of 4 weken woe ze helemaal niet meer op een wc of op een pad. Vet vervelend. Maar nou jouwt ze wel weer om van, ik moet naar de wc. Nou, dan denk ik maar naar de wc en dan, soms lukt het, soms net. Of dat ze dan krijgt in de pijpenpis had en dan naar de wc wil of zo. He, dat een beetje. Maar ik denk van mij begint het weer wat te komen. Dus ja, ik zal er echt weer wat fanatieker mee dwalen. Maar ik wilde net elke keer een strijd van mij. Van dat weer op plastic, nou dat werkt al in mijn avondjas. Dus dan ga ik even een paar weekjes bekommelen. En nou pakken we het weer een beetje op. Dus dit ga ik mijn zaken lezen. Gas op het dak. En Oeke Bakkenboom. Een prachtig boek trouwens. Dus ik vind dat ik heel lastig wat voor prijzen zet je daarop. Hè? Want ja, het ene boek daar haast ik meer waarde de oren. Maar aan de andere kant vind ik echt, als het zelf dan met broekstof net leest. En dan is er een oor willen met dwan. Maar het misschien net een te dikke prijs. Dat is zo'n boekenmarkt echt leuk. En ik had je zaken zijn, het yield was het ophellest. Dat mij in die spaarpad, die test niet, voor de PlayStation. Dus ik ben heel benieuwd. Want anders komt hier weer mij meer boeken thuis dan dat er wat ging. Zeg maar, ik ken zaken wel een beetje. En ik snap dat wel. Ik zei de meisje heus wel even iets keerpje. Dus ik had je hem zijn in je boek voor diezelfde en in je boekje voor Eildau. Nou, we zullen het zien. Wekker worden. Prachtig pop-up boek. Leuk voor de allerliedsten. En hier nog 2 Bennefeestje boeken. Nou, die heb ik zelf wel uit. Dat weet ik wel. Deze. Hele leuke boeken. Shoot ik hier. 1 ding. Nou, die heb ik op pekelen. Op lijst is het clear. Hond. Eigenlijk hetzelfde type boekjes. En zaken zien Panana. Die had Panna. Die had wel boekjes. Dus dit is weer wel heel leuk trouwens. Maar dan kennen nog je weer van genieten. Dus ik zal hier even wat priesjes op plakken. Dan kan die morgen met zaken mijn squallen. En ik denk dat ik wel even met Ildau de hinnen ga. En dan morgen midden uit squallen. Het zaken Ildau uit squallen wij komen. En dan hebben we dus het feestje van Famke. En daar hebben ze al heel veel zin in. Ik. En dan neem ik de vlagkamer ook wel even mee. Dan kan je liet zijn baby Sverre even zien. En dan Sverre als mini-Olaf. Oh, het is schattig. Nou, Ilse zei, de kamer kan wel mee. Dus ik neem hem wel even mee. Dan kan je hem even in echt zien. In levende lijf. Uw liet ze gouden Sverre. Uw mandje. Dus ja. Ik zal even ontstikken plakken. En dan... nou, het is goed lekker een Ilde Mare. Dus die lijkt nou heel lekker te koesen trouwens. Die hier de hele dag weer omwassen.
Nou, de ene met je leidt volle bed, de andere met je net. Maar ik denk, nou toch, maar krijgt even. Hij krijgt een hand vrij en nou ja, sleep is toch de beste remedie. Dus even een knipperke. En daarna neem ik heel wat leuks aan. Even jaren wat ze wil. Maar de klaar of knutselen of een speeltje. Even zien. En zaken, dat weet je nooit. Dus die kan of mijn water tussen komen of die gaat naar het keersveld voetbal en dat jerk aan zo wel. Ik zal eerst een sticker plakken. Vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. Nou, ik dacht ineens van, het klinkt wel heel moeilijk waar, maar ik heb van dat, ja, wat is wat van dat knutseltape. Dat wordt er heel makkelijk weer aan. En ik denk ook dat nog een stikjes door en dan derde prijs op. Ja, er heb niks onder die stickers erop stinken bij jou is maar. Dus dat leek me wel een goed idee. Ik kan daar mooi de prijsjes aan opzetten. Maar mij bedenken wat erop mag. Dat vind ik wel echt succes. Maar dit is wel een strak plan, denk ik. Is het er thuis weer al scoren? Dit zijn netjes. Nou, mooi dat boeken samen het tweede leven krijgen. He, dan wordt het weer, als lees je maar wat in de kast, dan wordt het nou een mooi beroep. Dus ik wil echt net het meeste te vervregen, dat hoeft net. Nou jongens, mijn machine, echt al wat kleden. Zit in een bakje van, ik kan niet bijna scallen. Nou jongens, mijn lietse mosje is nog net vet, hè? Maar het wil ze kuchel, schat. Oh, die knuffel. Waar is er? Oh, die had achter die deel. Was een kerstje haar? Nee? Love you. Ja jongens, nou, dat baal ik wel een beetje van. Ze wie 2 weken waarom, wie is ik al net fit. Nou, toen knapte ze aardig weer op. En nu begint het hele circus weer. Nou, ik zorg het nog correct en onnoos, maar we dan maar even de huisarts bellen. Net dat hij volle dwang kent, denk ik, ja. Maar het is zo sneu, het zit niet net fit binnen. Als je een beetje snot is vervelend, maar dat poetst door weer vol. Maar dat ze dan echt zo begint te kuchelen en lamlendig viel, vind ik toch wel heel sneu. Dus ik denk dat het wat een omhing met je wordt. Dus ik weet net wat voor vlag dit verder nog wordt, maar ik zal even een bakje thee zetten. Was het ook thee, Hilda? Nee. Of een beetje thee met molken? Nee. Nee? Gewoon wetter? Kroep ik even lekker bij haar op een bank. En dan zullen we wel wat dijf verder brengt. Zaken zal ik wel thuis komen of weet al wat er dwang gaat. Oh, was ik ze men lekker bij die komen? Hé? Hey? Een bakje thee van mij. En heel dan mandarijntje, hè? Heb ik nog een beetje hoesdrank door, meid? Ja. Ja, zullen we dat doen? Dat lijkt me wel lekker voor die keeltje, hè? Zullen we dat doen? Kom eens even. En het wiefje. Stom, hè? Zit zo zeer de keel. Doekje pakken. Tja. Is het net koud? Aan een trui komen? Dus ik wil eten jaren, maar ze zijn truiken voor die pakken. Ja, schat. Niks is goed, hè? Super sneu. Met me aan een verhaaltje vertellen. Een mooi boekje van lezen. Ja? En we hadden gewoon een heel mooi boekje. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en dan... Hoe is het in een ruimteschip? Een shirt pakken, mama. Wat dus pakken, meid? Jo, dat ze een beetje acclimatiseren is. Naar je bedtijd. Nou ja, dat hoop je kijk een beetje. Zie ik wel eens niks aan. En maar te brengen zie ik ben het helemaal niks aan. Is het fijn, hè? Daar is het even moois. Laat me eens even zien. Oh ja, ik snap wat je bedoelt. Mijn sieverkes. Deze sieverkes en je staan ook sieverkes op. Wat goed. Wat is er dat goed bedacht, man? Dat klopt.
En wie is wat hieronder staat, hé? Zaken. Dat is leuk. Hé, en Master Sjen, hoe is het in de ruimteschip? Net zo noffelijk. Mast oren op reg lezen in een krappe ruimte. En dit. Ja, die is mooi, hè? Het zaken gekregen. Het is zijn geboortedatum, 22 september. Zaken. Van Missouri altijd achter op een skelter of zo. Ik heb nog een keer gedaan. Nou, Zaken, die gaat bij een vriendje watchen. Heel goed. Ik zei net al let thuis, want hij had joen betiert trainen. Ze had even een oren tiert. Mama, Ja, Leva. wie gaat dit krijgen? Let eens even zien. Wat heeft hij gekregen? Chance. Ja, let maar eens even zien. Wat hier hem voor famke kregen. Let eens even zien. Net zo blad. Oepsie. Let eens even zien. Wat hier hem kregen. Wie voor famke. Wie eigenlijk een tractage, hè? Voor famke haar squallen. Zaken. Ja. Zaksymbooltjes met. Oh, want er zit een spekje in en een stuiterbal, hè? Zo ziet het. Zo ziet het erin. En dit is er weer voor zaken. Ik denk dat zaken de stuiterbal mij aan de squallen dan, hè? En dit is er weer van die. Doe als het spekje al op, denk ik. Ja. Ja, dat dacht ik wel. Tja. Wel heel leuke tractages, hè? Doe maar. Ken die daarin? Nee. Oh, sorry. Doe maar het voor- Of was er mijn bordje? Dit is zien. Stuit het er wel goed? Let me eens even zien. Ken dat ook goed? Oh. Want eigenlijk op een hudde vliegen, net op het vlierkleed. Dat was niet zo goed. Hier komt die. Nou, doe. Oeh. Oh. Oh, daar gaat er een wiel in. Oh, hier is er. Ja. Wordt alle kanten. Oh, maar net onder de bank. Ik ga hem. Hier niet van Famke kregen nog vast, hè? Famke heeft wat extra tractage. Ik denk dat ik nog hier op squallen krijg, maar. Nou ja, ik zal even wat tarrieringen doen voor het eten. En wat voorbereidend werk. Even snijden, zo wat. Ik ging dat anders zo opzetten. En dan ging ik aan, dan krijg ik tegen me heel lekker een filmpje op de bank. Even in het chill. Nou maar net een volle gekke ding. Dus ik heel stream en waarboeten het rijdt. Vies waar, hè? Dus dat je waren een boeten, als ik zijn van een blok op, maar dat wil nou ook net. Dus dat doen we maar een beetje. Dus je hoort een beetje een kwartere vlag. Ik hoop je dat Ildo wat opknapt. Dan wel wat krinkjes onder de eigen, maar nou ja. Het is net oors. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet blauwtont omheen en via het net te chillen te downloaden van je tablet of telefoon. Om te naar je chitsvlog. Hey, hoi. Oh, dat is de ballen.